de wedren ligt een bescheiden gedenksteen ter herinnering aan de gebeurtenissen in 2006. De vierdaagse duurde toen maar één dag. De verzengende hitte kostte twee wandelaars op die 18 juli het leven. Een van hen was de 65-jarige Wim Lankrijer. Hij haalde de finish, maar op de camping in Groesbeek werd hij onwel en overleed. De organisatie besloot die avond dat de volgende dag niet meer gestart zou worden. De zoon en kleindochter van Wim Lankrijer, Marnix en Myrna, gaan minimaal één keer per jaar naar het monumentje. Dit jaar was dat vanochtend, al was het gisteren nog maar de vraag of dat wel kon. Gistermiddag stond er namelijk nog een container van het Moutbierfestival dat vandaag plaatsvindt tegen de gedenksteen aan. Maurice Vogels van het festival vertelde dat hij toen hij dit hoorde het zo snel mogelijk opgelost moest worden en dat gebeurde dan ook. Daardoor konden Marnix en Myrna vandaag toch de gladiolen bij het monument leggen.